zondag 1 mei 2016 was de parkeerplaats achter het multifunctioneel centrum in Spouwbeek het domein van klassieke auto's van het merk Volvo. De Volvo Klassieke Vereniging Regio Zuid had het MFC namelijk uitgekozen als vertrek- en aankomstpunt voor een toertocht met deze klassiekers door het Limburgse landschap. De vereniging organiseert in hun gebied diverse activiteiten, zoals technische avonden, toerritten en andere activiteiten waarbij steeds hun Volvo's in het middelpunt staan. Op deze zondagochtend werd iedereen in het raadhuis ontvangen met koffie en een stukje vla. Werden de laatste nieuwtjes uitgewisseld en de voorbereidingen getroffen voor deze toertocht. Kijkt u naar de volgende impressie.
in